Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties. Welkom terug bij Thuis in Limburg, hier vanaf vakantiepark De Weerterbergen. En ik sta naast onze artiest van vandaag, Danny Everett. Danny, geboren in Venlo en toch verhuisd naar het Brabantse. Dat moet een foutje zijn. Nee, dat is geen foutje. Nee? Vertel. Nee. Geboren midden in het hartjecentrum Venlo, op de Helschriksel. Ben jij wel bekend? Ja, ik ken Helschriksel. Midden in het centrum. Dat is echt centrum Venlo. En toen even kijken, ik ben nou in november 30 jaar getrouwd, nog steeds met mijn eerste vriendinnetje. Maar dat is de reden waarom dat ik naar Brabant ben vertrokken. Dat was een Brabantse? Ja, dat was een gezellige Brabantse? Ja, heerlijke sfeer. Ja. En ze wilden niet in Venlo komen wonen, dus ik denk, nou, dan moet ik maar naar Brabant. Hè. Ja, daar snap ik niks van. Maar ik hoor, het is wel mooi om te horen dat je zelfs een Brabants accent hebt ontwikkeld in de tussentijd. Ja, als je dat niet meer doet dan 30 jaar, dan gaat het niet goed komen. Waarom wilde jij zanger worden? Ik kom uit een hele muzikale familie. En mijn vader speelde accordeon en mijn moeder die zong mee op Indonesische bandjes. En mijn moeder is geboren in Indonesië. En dan had je vroeger had je rock and roll. Maar de Tielman Brothers, Andy Tielman, die zaten in Weert hier bij Johnny Hoes. Die deden dus Indo-rock. En toen ik dat voor het eerst Indo-rock, hè? Indonesische rock. Indonesische rock, dat is de afkorting, Indo-rock. En toen ik het zag vroeger op de televisie met Top Op, het was een muziekprogramma met Ad Visser. Ad Visser, Avros, Top Op. Ja, dat ding, dat is al hartstikke Ik ben leuk. ook nog van die tijd, hoor. Oké, ik ben niet de enige dan die vandaag oud is. En toen zag ik de Tielman Brothers voorbij komen en later kwam Jack Jersey nog voorbij, ook een Indische zanger. Ja, toen je die zag wilde je echt, toen wist je het, hè? Toen wist ik dat ik zingertje wilde worden. Zingertje noemde je dat ik was toen een manneke van 9 jaar. En toen zei ik van, mam, we zaten toen nog op zwart-wit televisie kijken, als ik later groot ben, word ik zingertje. Ik weet nu dat het zanger is, maar goed, vroeger wist ik dat niet. Ja, toen moest je een naam verzinnen als zingertje later, toen het langzaam begon te komen dan. Ja. Danny Everett, dat is een mooi verhaal hoe je aan die naam bent gekomen. Nou, ik had auditie gedaan bij een band in Tilburg. Leuk om te vertellen toen was daar nog de familie van Guus Meeuwis, was je nog niet bekend. Daar moest ik auditie gaan doen. En ik werd was dat Vagant? Ja. En ik werd afgewezen omdat ik toen nog de liedjes niet goed de teksten uit mijn hoofd kon. En er was een Nederlandse jongen die werd aangenomen. En uiteindelijk mocht hij gelukkig niet van zijn vriendin optreden. Dus werd ik als tweede keuze ingezet. Ik denk, yes, maar ik kan wel mooi zingen, want dat is mijn passie. En, de band heette toen The Spectacles en ik moest een artiestennaam verzinnen. Ik zei, ik ga geen artiestennaam verzinnen, jullie heten The Spectacles, dus ik ben de zanger van The Spectacles. Nee, ik moest een artiestennaam verzinnen. Ik ben blij dat ik dat gedaan heb. Danny is van mijn jongste broertje die overleden is. En de eerste film die ik in de bioscoop zag, was een film van Elvis Presley, Jailhouse Rock. En daar vertolkte hij Vince Everett in. En toen dacht ik van, Danny Everett. Ja, dat is mooi. Want dat klinkt wel. Elvis is ook een van jouw voorbeelden. Ja, Elvis Presley, de Tielman Brothers. Zoals hij voor veel mensen. Cliff Richard, jaren 60, 70, ja. Ja, mooi, fantastisch. Ja, je hebt heel lang gezongen met Danny Everett en The Spectacles. Ja. Een tijd uit elkaar geweest. Je bent ook 5 jaar, als ik het goed heb. Ja, ik zei in het buitenland, maar het blijkt vlak hierbij weer te zijn geweest. Hierachter, Neerpelt. Neerpelt, België. Ja. En je hebt in die tussentijd 2 zaken opgezet. Ja, 3 jaar geleden ben ik begonnen met een reïntegratiebedrijf samen met mijn compagnon. We zijn in Boksel begonnen en afgelopen vrijdag heeft de wethouder van Financiën, Sociale Zaken en Economische Zaken, Yvonne van Mierlo, in Helmond het pand geopend. En de volgende stappen zijn Nijmegen, Venlo en Arnhem. Je gaat aardig... Ja, dat vinden we wel leuk, maar we doen het goed en we zijn vorig jaar als beste bedrijf uit de bus gekomen. Op welk gebied? Jongeren met autisme spectrumstoornis. Ja, dat is wel heel specifiek dus. Ja, heel specifiek. En dat werk heb ik ook altijd gedaan toen ik in de gevangenis werkte. Dus ik zat niet vast, maar werkte. Jailhouse Rock. Jailhouse Rock. En daarna heb ik bij de Raad voor de Kinderbescherming gewerkt. En ik vond het zo'n mooi werk om te doen dat we zijn begonnen. En inmiddels lopen we nou met een man of 16 rond. Dus heel leuk werk om die kinderen aan een baan te krijgen.
En omdat ik 5 jaar niks meer gedaan had, zei mijn compagnon van, jij werkt nu 80 uur per week, je gaat maar muziek maken, ik wil jou hier van de kantoor af hebben. En ik ben begin dit jaar ben ik weer begonnen. En het leukste van is dat we op het einde van het jaar breng ik zo heel simpel even 4 cd's uit. Ja, de meesten zijn blij dat we eentje per jaar brengen, maar hij brengt er gewoon 4 in het najaar. De eerste in oktober volgens mij. Ja, het album gaan we uitbrengen met de band. Dan ga ik een singeltje uitbrengen. Ja, de band, want je bent weer terug bij de Spectacles. 2 oude weer bandleden. Ja. De 2 oude bandleden zitten er weer in, hè? De drummer en de basgitarist. Een broer van mij, Ruud, is de slaggitarist. Jeroen Pennings, die heeft een gitaarschool in Brabant, ook geen onbekende, die is de solo-gitarist. En mijn dochter Mariola en de vriendin van Jeroen, Charlotte, dat zijn de 2 achtergrondzangeressen. Kijk. Dus we hebben gewoon een leuke bende bij elkaar. Ja. En jullie, behalve dan dat jullie die cd's uitbrengen met kerst, ook een echte kerstalbum komt eraan, treden jullie ook al heel veel op. En ik zei het straks al, je bent een van de bekendste artiesten. Ik kijk heel even op Pasar Malam. Wat is Pasar Malam? Pasar Malam is niet meer dan een avondmarkt, maar dan op zijn Indonesisch vertaald. En die worden door heel het land georganiseerd. Ja, volgens mij is in Den Haag de grootste, niet? Daar heb ik 2 weken geleden gestaan. Ja, op Malieveld. Op Malieveld had hij, ja. Ja, op Tong Tong, op het Indo Rock Café. En dat was leuk, want dat was ons eerste optreden met de band weer, na 10 jaar. Zo, ja, dat is... En het heeft heel veel windeieren gelegd, want we gaan nou dus volgende week reis ik af naar Las Vegas, naar de Indische gemeenschap. Ja? Om daar ook te praten voor een... Door dat optreden in Den Haag? Ja, dat is keileuk. Voor 4000 man was het. Ja, het zat helemaal vol. Dus het was wel leuk van, hey Danny, ben je weer terug? Dus nou, ik had gewoon 5 jaar helemaal niks meer gedaan. En toen dacht ik van, ach, ik ga weer iets doen. Dus, en mijn compagnon is blij, want ik ben niet meer zo vaak op kantoor nou. Dus, ja. En wij zijn ook blij, want hij is hier nou voor ons en hij gaat weer optreden. U heeft hem straks al gehoord, maar nou, zijn nieuwe nummer, All Shook Up, ga je voor ons brengen, Danny. Ik zou zeggen, maak je klaar, dan doe ik nog even een prijsvraag, dan gaan we naar jou luisteren. Dat is goed. Ja, u kunt een verblijf winnen hier op vakantiepark De Weerterbergen als u het antwoord weet op onze prijsvraag. In welke stad werd Danny Everett geboren? Een inkoppertje zou ik zeggen. Stuur het goede antwoord naar redactie@tvl.nl. Ik herhaal redactie@tvl.nl. En misschien wint u wel dat verblijf hier op dit mooie vakantiepark. Ik heb hem net al aangekondigd, maar hier is hij. All Shook Up, Danny Everett. Oh, well, bless my soul, what's wrong with me? I'm itching like a man on a frozen tree. My friends say I'm acting squeal as a bug. I'm in love. I'm all shook up. Yeah, yeah, yeah. Oh, well, my hands are shaky and my knees are weak. I can't seem to stand on my own 2 feet. Ooh, do you think when you have such a life, I'm in love? I'm all shook up. Yeah, yeah, yeah. Well, please don't ask me what's on my mind. I'm a little mixed up, but I am feeling fine. When I need a girl that I love the best, my heart beats so it scares me to death. Well, she touched my hand, oh, what a chill I got. Her lips are like a volcano that's hot. And I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. I'm all shook up. Yeah, yeah, yeah. Well, my tongue gets tight when I try to speak. My inside shake like a leaf on the tree. There's only one cure for this body of mine, and that's the how and then a girl that I love so fine. She touched my hand with the chill I got. Her lips are like a volcano that's hot. And I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. I'm all shook up. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. I'm all shook up. Het is tijd voor het Kickstarspel en buiten Gio en Roel gaat ook Danny meeschieten. Heb je al eens gevoetbald? Vroeger.
Waar? Bij Vos. Bij Vos in Venlo. Ja. Kijk, komt toch die goede oude Venlose tijd. Ja. Jongen, die Brabant zijn alles verpest. Gio, jij bij L. En Roel begonnen. Waar ben jij begonnen als klein manneke? Weltania in Heerlen. Ja, het moet duidelijk zijn, Roel, dat jij moet winnen. De rest heeft geen druk, die kunnen vrijuit schieten. En ik zou zeggen, Danny, laten we beginnen. 3 pogingen, 190 is het record. Van Dirk Marcellus, AZ, makkie voor jou. Nee. Nee. Danny, succes. Dat is ook een mooie voetbalnaam. Danny Everett. Komt-ie, the hè? striker of the USA. So much for the striker. Oké. 1 down, 2 to go. Nou, ik hoop niet dat ik het dak eraf schiet. Kijk, ook 0 punten. Iets te hoog. Gaat niet goed, mensen, kom op. We moeten voetballer het doen. Ja, maar we moeten even warm lopen. Nou, dadelijk komt het. Dat record Roel, kunnen we vergeten, hè? Maar Je hebt nou, gezien, nou, dit is er ons wordt geheim te geraakt. hoog geschoten. Met de WK-bal? Kom op, Met de Roel. WK, de WK-bal, ja. Of de EK-bal, sorry. Hey, 100, hè? Kom op. 30 punten neemt Roel de leiding mee, maar dat is nog heel bescheiden, Danny. Volgens mij was je in de Niks 70, aan het hoor. handje dus. Nieuwe ronde, nieuwe prijzen. Nog 2 pogingen. Kenny? Danny, hij Kenny. Ja, Oh. 90 punten! Danny neemt de leiding over, maar Gio in de gelijkmakende beurt. dan gaan we voor de 100, hè? Kijk, kijk! Heel goed, heel goed! Super! En de druk op de schouders van Roel Brouwers. Yay! Ja, en met druk ben ik het Roel, sterk. daarom ben jij zo'n topper. Jij kan met druk omgaan, dat zie ik wel. De laatste ronde, 90 punten, 100 punten voor Gio en 130 voor Roel. Oké. Danny, die 90, wat komt heb erbij? De Ier van Venlo. De Ier van Venlo. 50 erbij, 140. Ja, je bent koploper. Maar wat gaat Gio daaraan doen? 100. 80, 180 punten. Dat betekent sowieso al Druk. een tweede plek in het voorlopige eindklassement. Roel, je weet wat je te doen staat. Maar dat betekent dat Roel weer druk voelt. Ja, maar dat maakt hij wel. 180 voor Gio, 130 voor Roel. En wat doet hij? Execo, 180, 50 punten erbij. Ik wil een beslissing, ik wil een beslissing. Shootout. Roel Brouwers en Gio Lippens. Execo op 180, daarmee een gedeelde tweede plaats in ons tussenklassement. Maar ik wil een dagwinnaar hebben. Dus de shootout allebei nog 1 keer. Gio begint. Druk. Druk, Grote hè? druk. Wat komt bij die 180? 50 punten. Oké. Roel, je wordt Even kijken. getest vandaag Roel, aan kom alle op, hè. kanten. Tot nou toe. Hoe deed Pirlo dat zo mooi gisteren? Pierlo, doe je stiftje? 60 nu, hè? 60. Stiftje. Oh, een stiftje. Dat was fantastisch, Pierlo. Ja, keeper pakt hem, jammer. Hij was te zacht. Helaas, sorry. Is niet voor iedereen weggelegd, een stipje. Dus je zei straks, je moet je kwaliteiten kennen. Ja, dat klopt. Ik, Wederom bewezen. ik feliciteer Gio. Dankjewel. Met de dagwinst, super. Gefeliciteerd. Danny, bedankt. Dankjewel. Roel. Ja, zanger. Mensen, dit was het weer voor vandaag. Het was weer een waar feest, kan ik zeggen. Morgen is Mr. Pinkpop hier, Jan Smeets. En als artiest hebben we de Wannabes. Bedankt voor het kijken en graag tot morgen. Hoi. Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties.